Meneer de voorzitter. Voorzitter, in een rechtsstaat regeert het recht. Dus in een rechtsstaat moeten niet alleen burgers, maar ook de staat zich aan het recht houden. En als de staat dat niet doet en mensen worden daardoor onrechtmatig behandeld, dan moeten zij naar een onafhankelijke rechter kunnen stappen om hun rechten en vrijheden op te eisen. Kortom, een rechtsstaat kan niet functioneren zonder onafhankelijke rechtspraak. Het is dan ook een vergaande uitspraak dat de rechtspraak in Nederland niet onafhankelijk is. Want dat zou betekenen dat onze rechtsstaat niet functioneert. Of dat Nederland misschien überhaupt geen zuivere rechtsstaat is. Maar toch kan ik helaas niet anders concluderen dan dat de onafhankelijkheid van de rechtspraak in Nederland grotendeels een wassen neus is. Rechters worden weliswaar voor het leven benoemd, wat wel wordt aangemerkt als de belangrijkste waarborg voor onafhankelijkheid. Maar dit is niets meer dan een rechtspositionele onafhankelijkheid. En ondertussen is het de regering die zelfstandig alle rechters in Nederland benoemt. De regering heeft dus alle ruimte om vriendjes te benoemen die de visie van de regering delen. Op het gebied van klimaat, immigratie, de globalisering enzovoorts. We zien in de huidige dagelijkse praktijk al de problemen waar decennia aan kartelbenoemingen door de regering toe hebben geleid. De hele rechterlijke macht is doordrenkt van een ideologisch bolwerk aan linksliberale rechters. Dat is geen onderbuikgevoel, maar dat blijkt uit feiten en cijfers. Interruptie van de heer Sneller. Ik probeer heel even te volgen hoe het gaat dat deze minister dan zelfstandig iemand dwingt om die opleiding te gaan volgen. Dan ook nog zegt, ja, het maakt niet uit of je bent voorgedragen. Ik ga jou zorgen dat de koning jou benoemt. Hoe werkt het dan precies? Heer Van Meijeren. Nou, op de eerste plaats heb ik gezegd dat niet de minister zelfstandig rechters benoemt, maar de regering. Dus ook niet de koning zelfstandig, maar de regering. En dat werkt in de praktijk als volgt. Er worden weliswaar rechters voorgedragen door gerechtsbesturen. En in de praktijk worden meestal die voordrachten gevolgd door de regering. Maar als we verder kijken, dan zien we dat die gerechtsbesturen weer worden gekozen door de Raad voor de Rechtspraak. En wie benoemt de leden van de Raad voor de Rechtspraak? De minister. Dus hoe je het ook wendt of keert, de regering heeft direct invloed op alle rechters die in Nederland hun werk doen. En als er rechters zijn die de visie van de regering niet delen, dan kan de regering weliswaar niet die rechters ontslaan, maar in een tijdsbestek van enkele decennia kan de regering er wel degelijk invloed op uitoefenen dat er regeringsgezinde rechters de rechtbanken bemannen. De heer Sneller. Dan is nog steeds niet de vraag beantwoord hoe die mensen dan überhaupt aan die opleiding beginnen. Alsof er allerlei mensen worden afgewezen door de regering om aan de opleiding te beginnen. Want dat is wel noodzakelijk om deze redenering sluitend te maken. En de heer Van Meijeren zegt zelfstandig. Terwijl hij nu eigenlijk allerlei indirecte invloeden, die ik ook vanuit rechtsstatelijk oogpunt heb ik dezelfde zwakheden benoemd. Maar dat onderbouwt niet de stelling zoals hij hem zelf inneemt. De heer Van Meijeren. Jawel, het staat letterlijk in de grondwet op deze manier. Dat de regering benoemt rechters. En tuurlijk gaat daar een proces aan vooraf van gerechtsbesturen die een voordracht doen. Rechters moeten uiteindelijk op een moment worden toegelaten tot een opleiding. Maar ook daarvoor zie je dat als er op een gegeven moment een kartel tot stand is gekomen, dat bepaalt welke rechters wel of niet worden toegelaten tot die opleidingen. Dan houdt zo'n ideologisch bolwerk zichzelf in stand. Maar hoe u het ook wendt of keert, onderaan de streep worden alle rechters in Nederland benoemd door de regering. En dat zie ik als een groot probleem voor de onafhankelijkheid van onze rechterlijke macht. Heer Sneller. Ja, maar ik vind het heel lastig omdat ik in hetzelfde kamp zit qua kritiek op de huidige gang van zaken. Maar de heer Van Meijeren maakt er een karikatuur van en ondergraaft daarmee ook het voorstel wat ik doe. Omdat het gewoon niet waar is wat hij zelf zegt. Het is niet zelfstandig. Ze moeten zich aanmelden. Hij beschrijft zelf alle tussenstappen en mitigerende factoren.
En hij zegt vervolgens, het is directe invloed, terwijl hij zelf in zijn betoog een aantal keren aangeeft waarom het eigenlijk indirecte invloed is. Dus ik zou de heer Van Meijeren toch willen vragen om zijn betoog iets zuiverder op te bouwen, zodat hij niet mijn betoog ondertussen aan het ondergraven is. De heer Van Meijeren. Iedere zin die ik heb uitgesproken is feitelijk juist. Hoe dat proces er voorafgaand ook uitziet, is het uiteindelijk niemand anders dan de regering die rechters benoemt. Dus wat daar ook allemaal aan vooraf gaat, en dit staat in de grondwet. En dat is het fundamentele probleem. En wat daar ook allemaal aan vooraf gaat, en die procedure die daaraan vooraf gaat, er liggen plannen om die aan te passen. Maar dat doet niets af aan het feit, het fundamentele bezwaar, dat de regering zelfstandig alle rechters in Nederland benoemt. Vervolgt u uw betoog. Dank u wel. Voorzitter, uit een enquête bleek een paar jaar geleden dat 70% van de ondervraagde rechters stemde op D66, GroenLinks of de PvdA. Terwijl dit onder de bevolking op dat moment maar 30% was. Feit is dus dat rechters een overduidelijke linksliberale en seculiere politieke voorkeur hebben. Hoe beoordeelt de minister deze uitkomsten? Ziet hij hierin überhaupt een probleem? Want we zijn in Nederland de afgelopen jaren met de meest bizarre politiek gekleurde uitspraken geconfronteerd. We hebben gezien dat de overheid met juridisch gegoochel door de rechterlijke macht is verplicht om klimaatbeleid te voeren, omdat anders gehandeld zou worden in strijd met het recht op leven en het recht op family life. We hebben gezien dat wanneer YouTube alleen rechtsconservatieve meningen censureert, dat de linksgeoriënteerde rechters dat uiteraard prachtig vinden. En geen enkele staatsrechtgeleerde die begreep er iets van hoe de rechter kon oordelen dat de mondkapjesverplichting niet onrechtmatig was. En dan heb ik het over de bizarre gang van zaken rondom de avondklok nog niet eens gehad. Het gevolg is dat steeds meer Nederlanders al hun vertrouwen in de onafhankelijkheid van de rechtspraak totaal zijn verloren. Ik ontvang berichten van mensen die ervan overtuigd zijn dat ze onrechtmatig van hun vrijheden zijn beroofd, maar niet naar de rechter stappen omdat het toch geen zin heeft. Een groot gevaar voor de rechtsstaat, voor zover in de huidige omstandigheden überhaupt nog van een rechtsstaat gesproken kan worden. Voorzitter, we zitten met een groot probleem waar geen eenvoudige of pasklare oplossing voor bestaat. Toch zal ik in mijn moties een aantal concrete voorstellen doen om een oplossing dichterbij te brengen. In elk geval moet de directe invloed van de regering op de samenstelling van de rechterlijke macht worden teruggedrongen. De beslisruimte van rechters moet worden beperkt. En de directe doorwerking van internationaal recht in de nationale rechtsorde moet worden beëindigd. Want zonder onafhankelijke rechtspraak geen rechtsstaat. Dank u wel. Dank u wel.